De Connect-kever, hoe zit dat precies? De Connect-kever is een initiatief wat al enige tijd bestaat. Het is opgezet door een inwoonster van Gennep die hier geboren en getogen is. En die via dat initiatief, de Connect-kever, mensen bij elkaar wil brengen. Initiatieven in kaart wil brengen. Vanuit verschillende kernen en wijken mensen bij elkaar wil brengen. Dat doet ze offline. Ze rijdt ook met een kever, een oude kever Volkswagen rond. Maar het is ook de bedoeling dat online die initiatieven in beeld worden gebracht. Een vrijwilligersbank die daar beschikbaar komt, voor iedereen benaderbaar. En wij hebben als gemeente besloten gisteren om daar voor dat initiatief ook komende jaren geld voor beschikbaar te stellen. Nou bestaat het al eventjes, is ook te zien op Gennep Nieuws. Waarom besloten dat nu te steunen? Nou kijk, omdat voor dat soort initiatieven, om dat uitgebreid en goed zichtbaar te maken, offline, online, daar heb je gewoon ook geld voor nodig om daar goed vorm aan te geven. Dus het was een initiatief wat die inwoonster vanuit de opleiding heeft opgestart en om dat verder uit te werken, daar is gewoon meer voor nodig. En het verbindt alle kernen? Ja, gaan alle kernen. Wordt ook absoluut gesteund door de dorps- en de wijkraden. Daar hebben we onlangs nog mee overlegd. Die zijn er heel enthousiast over. En die zijn met name enthousiast omdat het ook de verbinding tussen de kernen legt. En mensen ook van elkaar kunnen zien van daar hebben ze dit initiatief en daar doen ze dat initiatief. En gaat u een keertje meerijden met de kever? Ja, ik ben zeker van plan om een keer mee te rijden. Sowieso vind ik het heel bijzonder om in een oude kever mee te mogen rijden. Maar ook gewoon anders te zien hoe dat nou werkelijk uitpakt. En ze rijden met de kever ook op het moment dat er ergens iets in een kern iets gebeurt. En zo zit dat. Iedereen heeft verhalen. Weet je iemand of sta je er zelf voor open om je verhaal te delen? Of heb je andere opmerkingen? Neem dan contact op met de Connect-kever en wie weet komt er iets moois uit. Wordt vervolgd.